dan kunnen wij ook starten in baan 2 met de enters en trenders. Ja, goedemorgen alle aanwezigen. We hebben zo pas het eerste veulen gekeurd. Een hengstveulen, catalog nummer 3. Ik sta hier in de baan met Hendrik van der Meulen en Elf van Gastel, zelf Willem Sonnema. Het eerste veulen hebben we gekeurd. Het is een luxe aandoend veulen, hoogbenig. Heeft een voldoende edelhoofd. De hals is goed geplaatst, goed gesteld. De bovenlijn is voldoende sterk. Heeft een positieve romprichting. Het kruis is lang met een gewenste ligging. In het beenwerk is hij lang gekookt, wel iets stijl gekookt. In stap zouden we hem toch graag wat meer ruimte zien met wat meer tact. Maar in draf daarentegen toont dit veulen veel houding met een mooie opwaartse beweging en veel balans. Dit veulen krijgt vandaag een eerste premie. Veulen nummer 3, Hein van Westhaven. En die veulen Marcus, dus vader Spier. Heeft de eerste premie, dus die straks terug voor het kampioenschap. Kokkerijnaar is JC Krul uit Even. En zoals ik net al meldde, we doen achter de hengsveulen staan meteen het kampioenschap. Dus alle hengsveulen worden gekeurd, daarna meteen het kampioenschap.
Ja, dankjewel Dick. Allereerst ook vanuit de jury van harte welkom op de Fokdag bij Fokvereniging Oost-Nederland. Ik ben hier vandaag met mijn collega's Annemiek Elzinga en Ulrike Bijsner. Mijn naam is Manuel Gasseling. En ook vanuit de jury wensen wij alle deelnemers veel succes vandaag en uiteraard ook veel plezier. We zijn inmiddels begonnen met rubriek 5, 4 jaar en oudere veulenboekmerries. Voor mij staat nummer 31. Het is een merrie die wel voldoende in verhouding staat. Is totaal wat meer jeugd uit zou kunnen stralen. Wel een edel hoofd, wat zwaar in zijn hoofd-halsverbinding. De hals is verder wel verticaal gesteld. Voldoende sterk in de bovenlijn. Het kruis is erg hellend, wel voldoende lengte. Het beenwerk laat voldoende kwaliteit zien, al zal de voorbeenstand wat correcter kunnen zijn. De stap is ruim, voldoende actief, laat daarin ook een goede tact zien. De draf, daar zien we wel wat buiging in het achterbeen, maar blijft dat toch wat op de voorhand. Zouden we ook graag wat meer zweefmoment zien. Dus merrie nemen we op vandaag in het stamboek met een 3e premie. Dan nummer 32. Een merrie met een goede jeugduitstraling, verder ook een goede halsvorm heeft. Voldoende sprekend is in het hoofd. De hals is verticaal en ook een goede lengte in de hals. Verder een voldoende sterke bovenlijn. Het kruis heeft een goede ligging, zou iets meer lengte kunnen hebben. Beenwerk heeft een goede kwaliteit, ook een royale hoeve. De stand van het achterbeen is verder ook correct. Stap laat voldoende ruimte zien, ook wel voldoende taktmatig, maar daar kan ze toch nog wel wat meer kracht winnen, iets meer buiging in het achterbeen. In de draf daar zien we toch graag wat meer gedragenheid en wat meer zweefmoment. Deze merrie is 4 jaar oud en exterieurmatig een goed paard. De bewegingen kan ze meer overtuigen, dus we nemen ze op in een stamboek met een 3e premie. Maar we verklaren haar wel voorlopig ster vandaag. Dankjewel. Nummer
Goedemorgen. We zijn hier gestart in baan 2, iets later door verschillende omstandigheden. We hebben de rubriek 3, de Entermerries. We hebben één deelnemer, nummer 27. Dat is een goed ontwikkeld enter. Dat is ook hoogbenig, modern gebouwd. Goede bovenlijn erin, ook goed rastype. Veel front toont hij. Hoofd is voldoende sprekend, beenwerk heeft goede hardheid, voldoende rechtgesteld. De stap maakt hij goede ruimte, heeft ook voldoende kracht en in draf is hij lichtvoetig. Kan hij ook goede ruimte maken in de passen en goede houding erin. Dus Entertje krijgt vandaag een eerste premie. Nummer 27, Andy van de Elsenerhof, heeft een eerste premie gehaald. Die komt straks terug bij het jeugdkampioenschap. Vader is Jeppe, moedersvader is Gerben. Zijn eerst hebben voor de eigenaar Ben Nijhoff en Marco. Van harte gefeliciteerd. En in baan 1 staat inmiddels de eerste groep 3 aan de mening van
bovenlijn is de veulen voldoende sterk. Kruis heeft een goede ligging. Het beenwerk is lang gekoot. In stap toont dit veulen voldoende ruimte en activiteit. In draf is dit veulen opwaarts met een goede houding, met de mogelijkheid tot schakelen. Het vertrekt goed vanuit het achterbeen, met een mooi gebruik van het voorbeen. En met name door zijn goede draf, bouw en beenwerk krijgt dit veulen vandaag ook een eerste premie.
Entermerries. We hebben 4 paarden in de baan. We beginnen met nummer 80. Is een fors ontwikkeld Twenter. Staat ook goed het grastype, verticale hals, nog iets meer neklengte hebben. Hoofd is voldoende sprekend. En de bouw is hier lange lijn, sterk gebouwd. Goede schouderpartij, goede lengte en kruis. Beenwerk heeft voldoende hardheid, iets grof. Voldoende rechtgesteld in de voorbenen. De stap, mocht u wat meer lengte maken in de pas, heeft u voldoende takt, ook voldoende kracht. En de draf heeft u ook wel wat een hoog ritme. Dan hadden we graag wat meer draging gezien en meer kracht. Maar wel voldoende ruimte. Dit paard, gezien zijn type en bouw, krijgt vandaag een tweede premie. Dan nummer 29. Een merrie met een rassige opdruk, goed gevormde hals, hoofdjes wat lang. De bouw is ook lange lijn, royale schouderpartij, ook voldoende rug. De kruis heeft ook een goede lengte. De romprichting is wel wat neerwaarts gesteld. Beenwerk heeft veel hardheid. Er is een fractie sabelbeen en achterbeen. Heeft voldoende hoeven erin. De stap blijft een beetje afgepast. Toont er wel voldoende takt. Mocht erbij iets meer ruimte maken en souplesse tonen. En een draf heeft hij sterk achterbeen. Maakt voldoende ruimte. Maar hadden we graag ook iets meer opwaarts zien lopen. Dit paard krijgt vandaag ook een tweede premie. Dan nummer 30. Dat is een goed gebouwd paard. Lange lijn, correct gebouwd. Sterke bovenlijn. Mooie beleiding. Ook goed in trastype, lange hals, goed gevormd, veel kappen, sprekend hoofd, beenwerk heeft ook voldoende kwaliteit, fractie sabelbeen en achterbeen, beenwerk is wel rechtgesteld. De stap maakt hier goede ruimte, hij toont hier ook voldoende kracht erin, mocht erbij iets meer snelheid maken, iets meer actief achterbeen. De draf heeft hier ook goede ruimte, gaat hij voldoende opwaarts, en hij toont hier voldoende balans. Dit Twente krijgt vandaag een eerste premie. Kop geplaatst nummer 28. Een hele merrie met veel luxe opdruk. Ook goed correct gebouwd. Mooi evenredig gebouwd. Hoogbenig. Goede romprichting erin. Ook een goed grastype. Lange hals. Goed gevormd. Beenwerk heeft ook veel hardheid. Goede hoeven. Ook rechtgesteld beenwerk. Paard dat makkelijk stapt. Met veel tact toont. Ook goede souplesse toont. De draf heeft hij veel buiging in het achterbeen, maakt hij veel houding, mooi opwaarts, sterk van achteruit. Op dit Twente vandaag een eerste premie. Eigenaar wil ik feliciteren. Dan hebben we nu de uitslag van catalogus nummer 9. De veulen met een voldoende sprekend hoofd. Hals komt iets diep uit de bar. De bovenlijn hadden we graag iets sterker gezien. Ook met name de aansluiting rug, lendenen, kruis is wat smal op de lendenen. Het kruis is goed verligging. Het beenwerk is ook goed geplaatst. Lang gekozen.
Ja, dankjewel Dick. Rubriek 6a. 3-jarige veulenboekmerries voor stamboekopname en eventueel sterverklaring. 6 paren gekeurd. Nummer 37 en 40 blijven afwezig. We beginnen met nummer 51. Dat is een merrie die voldoende evenredig is gebouwd. Voor het mooie iets opwaartser gebouwd zou kunnen zijn. Zal iets sprekender in het hoofd kunnen. Wel een voldoende hoofd-halsaansluiting. De hals is ook verticaal met voldoende lengte. De rug is voldoende sterk, al zouden we de lendenpartij wat sterker aangesloten willen zien. Het kruis heeft een goede ligging, zou iets meer lengte kunnen hebben. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit, al is er wel wat weekgekoord in het voorbeen. De stap is ruim en laat ook een goede takt zien. Het achterbeen sluit daarbij aan, zou nog wel wat kracht kunnen winnen daarin. In de draf zien we een goede ruimte, blijft daar nog wel iets op de voorhand. Het achterbeen mag daarbij wat meer doortreden. Wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan nummer 35. Dat is een merrie die een voldoende romprichting heeft. Iets gerekt is in het middenstuk. Ook het hoofd zou iets sprekender kunnen zijn. De hoofd-halsaanzet is iets zwaar, maar wel een verticale hals die iets meer lengte kan hebben. Verder wel een correcte bovenlijn heeft. Het kruis heeft een goede ligging. Wel zou die er wat meer lengte in mogen hebben. Ook de schouderpartij is wat stijl. In het beenwerk zien we voldoende kwaliteit. Zien we het achterbeen graag iets minder sabelbenig. In de stap zien we een goede ruimte. Voldoende takmatig. Zou iets meer lossigheid in de bovenlijn kunnen tonen. In de draf zien we een goede ruimte, een goede houding. Komt daarin ook voldoende in balans. Deze merrie wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan nummer 36. Dat is een merrie met een goede rasuitstraling. Zou iets meer jeugd kunnen uitstralen. Wel een heel edel hoofd. Iets zwaar in de hoofd-halsverbinding. Verder wel een goed gevormde hals. Ook voldoende sterk in de bovenlijn. Het kruis heeft een goede ligging met voldoende lengte. Ook het beenwerk laat voldoende kwaliteit zien. De stap, daar zien we voldoende ruimte. Maar goed, de stap zou wel wat meer tact mogen laten zien. Met name zien we een lichte ongelijkheid in het voorbeen. De draf komt wel goed tot dragen, zien we veel buiging in de gewrichten. Maar gezien de stap vandaag, stamboek met een 3e premie. Ja, dan nummer 38. Het is een hoogbenige merrie. Die voor het mooie iets opwaartser gebouwd zou kunnen zijn, maar wel veel jeugduitstraling toont. Voldoende sprekend is in het hoofd. De hals is verticaal met een goede lengte. Verder ook een sterke bovenlijn heeft. Het kruis is iets hellend, zou ook iets meer lengte kunnen hebben. Het beenwerk is fijn, laat ook veel kwaliteit zien. Voorbeenstand zou een tikkeltje correcter kunnen zijn. In de stap daar zien we voldoende ruimte, is ook actief. Laat een goede takt zien. In de draf daar zien we veel zweefmoment. Laat er goede gedragenheid zien. Blijft dan nog wel iets hoog in het kruis. Maar in zijn totaliteit wordt deze merrie vandaag opgenomen en sterverklaard met een 2e premie. Dan nummer 39. Een merrie die goed in verhouding staat. Ook een goede halsvorm heeft. Voldoende sprekend in het hoofd. Een iets zware hoofd-halsaanzet. Wel een verticale hals. Verder een correcte bovenlijn. Het kruis is iets hellend, maar toont wel veel lengte. Ook het beenwerk is voldoende rechtgesteld met een voldoende kwaliteit. De stap is ruim. We zien ook een goede takt in de stap. Het achterbeen verdrijft netjes het voorbeen. Zou daar nog wel iets aan kracht kunnen winnen. In de draf daar zien we veel buiging in de gewrichten. Laat daarin ook een goede gedragenheid zien vandaag. Ook deze merrie wordt vandaag opgenomen. Ster met een 2e premie. Ja, dan op kop in deze rubriek nummer 34. Dat is een merrie die veel statuur heeft, lang gelijnd, goed in verhouding. Ook een goede romprichting heeft. Voldoende sprekend is in het hoofd. Verder een lange hals heeft met een sterke bovenlijn. Het kruis is iets hellend, maar voldoende van lengte. Ook het beenwerk laat een goede kwaliteit zien met voldoende royale hoeven. In de stap daar zien we een goede ruimte, goede takt. Stapt ook met een krachtig achterbeen. In de draf zien we veel gedragenheid, veel balans. Kan ook heel makkelijk schakelen.
Deze merrie wordt vandaag ster met een eerste premie. Eigenaren, van harte gefeliciteerd. Dankjewel, Manuel. Vanuit in deze eerste groep. 3 jaar merries. We hebben op nummer 34. En in de eerste premie. Van harte gefeliciteerd. En voor het kampioenschap. Nummer 39 en nummer 38. Beide sterk geworden met een tweede premie. Nummer 36, 35 en 51. Stamboek met een derde premie. Eigenaren van harte gefeliciteerd. Nummer 34 finish met terug voor het kampioenschap. Dan volgt nu de uitslag van catalogus nummer 12. In een aansprekend hoog gezonde lengte in de hals-hoofdverbinding is ook rechts langs zal aanspelen. Met een goed geplaatste hals. Bovenaan is voldoende sterk. Ijzerlijk gezonde grond. Lengte met een goede ligging. Honderd goed gestart. Start was afgepast met kort. Voldoende activiteit wel. En ook was voldoende start. In drafpunten spelen wel houding, maar heeft moeite met schakelen en met moeite om de balans te houden. Mede door zijn goede ras en bouwkracht de tweede premie.
bovenlijn in heeft, ook hoogbenig, met een goede rondrichting. Rastype is ook. Goede halsvorm, ook behang erop. De hals kon een fractie langer zijn. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Ook voldoende rechtgesteld. Ook voldoende hoeven. De stap is die wat gehaast. Moet je namelijk iets meer ruimte pakken of iets meer kracht tonen. In de draf maakt hij wel houding. En daarom hadden we ook graag iets meer ruimte en kracht gezien. Dat hij iets meer tot dragen zou komen. Maar gezien zijn rastype, goede rastype en de goede bouw, willen we deze merrie voorlopig ster aflaten. Dus vandaag een derde premie met voorlopig ster. Dan nummer 61 is een merrie die wat een luxe opdruk mist. Heeft wel een lange hals, mocht daarbij wat meer kap hebben, een beetje lang in het hoofd. En, bouw is hij ook lang gelijnd. Kon iets mooier in de beleiding zijn. Heeft wel goede lengte in het lichaam. Bouw is ook goede kwaliteit. Voldoende rechtgesteld. Waar dat goede ruimte maakt in de stap. En ook voldoende tact en kracht toont. In de draf heeft hij ook goede ruimte erin. En kracht vanuit achterin. Veel buiging in het spronggewricht. Deze merrie wordt vandaag beloond met een tweede premie en sterke flank. Dan op kop geplaatst nummer 60. Merrie ook met veel rasuitstraling. Door het royale behang. Ook de hals verticaal geplaatst met een goede lengte in. Mocht daarbij iets meer neklengte hebben. Het hoofd is gekregen. En de bouw is hier ook lang gelijnd. Royale schouderpartij, lang kruis. Kon iets sterker zijn in de middenhand. Beenwerk heeft ook goede kwaliteit. Er is wel wat sabelbeen in het achterbeen. Voldoende hoeven erin. Fractiehol in het voorbeen. Waar dat makkelijk stapt als hij ontspant. En, individuele presentatie was hij iets druk. Maar in de groep komt hij mooi tot ontspanning. Dan pakt hij de goede ruimte. Vindt hij ook de goede tact. In de draf heeft hij wat een hoog ritme. Dan maakt hij wel een goede houding. Maar mag hij wat meer balans tonen. Dit paard wordt dus sterk verklaard met een tweede premie. Eigenaar gefeliciteerd.
wij zijn inmiddels begonnen met rubriek 6b. Nummer 42. Het is wel een hoogbenige merrie die een goede romprichting heeft. Voldoende sprekend in het hoofd, wel een goede halsvorm heeft. Verder een voldoende sterke bovenlijn, kruis iets hellend, maar wel een goede lengte. Het beenwerk toont voldoende kwaliteit, heeft ook wel fijn beenwerk. Zal de voorbeenstand wel wat correcter kunnen zijn. In de stap en in de draf daar, zou hij wat meer ruimte in het voorbeen mogen maken. Maar is hij vandaag toch wel wat zoekerig om het goede ritme te vinden. Merrie nemen we vandaag op in het stamboek zonder premie.
Mogen jullie twee maar even blijven staan en 3 en 5 kunnen we aanvragen. Hoeft niet meer op te stellen voor de jury, jullie mogen zo overgaan in de rug. Overgaan in de raad. Hansje van Goosen.
Ja, dankjewel Dick. We gaan verder met rubriek 6b. Afwezig waren nummer 43 en nummer 45. Nummer 42 is opgenomen in het stamboek zonder premie. Dan gaan we beginnen met nummer 83. 83 is een merrie die een voldoende jeugdige opdruk heeft. Het zal wat opwaartser gebouwd kunnen zijn. Voldoende sprekend in het hoofd. Iets zwaar in de hoofd-hals aanzet. De hals is verticaal, maar zou wat meer lengte kunnen hebben. De rug is voldoende sterk. Lendenen zouden iets sterker aan kunnen sluiten. Het kruis is iets hellend, wel voldoende lengte. Het beenwerk zou iets meer kwaliteit kunnen uitstralen, waarbij ook de voorbeenstand iets correcter kan zijn. In de stap, daar zien we graag iets meer activiteit. Het kan ze wat in kracht winnen, was wel voldoende takmatig in ontspanning. In de draf, daar zien we een goede buiging in het achterbeen. Blijft dan al wel iets op de voorhand. Wordt vandaag opgenomen met een derde premie. Dan nummer 46, een merrie die hoogbenig is, die ook een goede romprichting heeft, verder ook een goede halsvorm heeft. Hoofd zou iets sprekender kunnen zijn, al een voldoende hoofd-halsaansluiting. Ook de hals heeft een goede lengte, verticaal gesteld. Verder een sterke bovenlijn, het kruis voldoende lengte met een goede ligging. Het beenwerk straalt een goede kwaliteit uit, royale hoeven. Voorbeenstand zou wel iets correcter kunnen. De stap laat een goede takt zien, zal daarin nou wel iets ruimer kunnen stappen, zou ook daar iets resoluter door kunnen stappen. Maar in draf zien we een goede krachtige draf met veel balans, veel buiging in de gewrichten. Zou nog wel iets meer souplesse kunnen tonen in de draf. Maar in totaal vandaag goed voor ster, tweede premie. En dan nummer 44, een merrie die ook wel voldoende lang gelijnd is, ook goed in verhouding staat. Ook dit hoofd zou iets edeler kunnen zijn. Wel een voldoende lange hals die verticaal geplaatst is, ook al een voldoende sterke bovenlijn. Het kruis toont veel lengte, is wel wat hellend. Beenwerk toont een goede kwaliteit. De stap zou iets actiever kunnen nog, maar wel voldoende takmatig. In de draf daar maakt ze veel houding, laat ook goede balans zien. Toont daarin ook een goed sfeermoment. En mede door de draf en het exterieur wordt deze merrie vandaag ster verklaard met een tweede premie. Ja, dan nummer 59. Dat is een merrie die goed in het rastype staat. Hoogbenige merrie die ook lang gelijnd is, verder ook in zijn exterieur heel correct is, goede romprichting heeft, waar een lange hals met die verticaal geplaatst is. De bovenlijn is voldoende sterk, zou wel iets meer bespiering kunnen hebben op die bovenlijn. Het kruis is recht gelegen, wel een goede lengte erin. Ook het beenwerk toont een voldoende kwaliteit, al zouden de hoeven iets royaler kunnen zijn. De stap, ja, dan maakt ze heel veel ruimte, stapt ook heel resoluut met een hele goede kracht en een goede takt. In de draf zien we ook een goede ruimte in het voorbeen. Maakt daarin veel houding, krachtig gebruik van het achterbeen. Deze merrie wordt vandaag ster verklaard met een eerste premie. Ja, en dan nummer 41. Dat is een merrie die ook wel goed in verhouding staat. Heeft een goede halsvorm. Het paard heeft ook een heel vloeiend silhouet. Voldoende sprekend in het hoofd. De hals heeft ook een goede lengte. Verder sterk in de bovenlijn. Goede kruisligging. Beenwerk toont ook een goede kwaliteit. Heeft ook heel fijn beenwerk. De stap, zien we veel ruimte. Ook een actieve stap met een goede takt. En in draf, daar zien we een draf met veel balans, veel gedragenheid. Laat ook een goede lossigheid zien in de bovenlijn. Ook deze merrie vandaag ster met een eerste premie. Eigenaren van harte.
hoofd, voldoende lengte in de hals en de hoofd-halsverbindingen heb ik vrij iets lichter gezien. Het schouder is ook iets steil, de bril is ook iets horizontaal gebouwd. De bovenlijn is voldoende sterk. Het kruis heeft voldoende lengte, maar is een fractie hellend. Het beenwerk is lang gekoopt, goede standen. In de stap toont het veel voldoende tact en ruimte. In draf hebben we graag meer kracht vanuit de achterhand gezien, maar het toont wel voldoende balans en voldoende houding. Krijgt vandaag een tweede premie.
hoofd, voldoende lengte in de hals, lichte hoofdhalsverpenning, de bovenlijn voldoende sterk. Het kruis is genoeg, goed van lengte, we hadden graag iets minder helm gezien. Het beenwerk is goed gesteld, stap is actief, maakt wat ruimer in de voorhand vanuit het schouderstappen. In draf zit veulen waardeert zich enorm op, met goed schakelen, met veel houding, veel balans, veel techniek in de achterbeen en ruimte. Mede door zijn goede draf en raas en bouw krijgt dit veulengraaf de eerste premie.
Ja, in deze baan zijn wij inmiddels begonnen met rubriek 6C. Voor ons staat paard nummer 50. Het is een merrie die voldoende lang gelijnd is. Die wat opwaartser gebouwd zou kunnen zijn. Een iets langer voorbeen zou kunnen hebben. Wel voldoende sprekend is in het hoofd. Wel wat zware hoofd-halsverbinding heeft. Wel een voldoende lange hals die verticaal gesteld is. Verder wel een correcte bovenlijn. Het kruis zouden we graag minder hellend zien. Wel voldoende lengte. Beenwerk zou iets meer kwaliteit uit mogen stralen. Het voorbeen is ook nog wel wat week gecoat. De stap is voldoende ruim en takmatig. We zouden graag wat krachtiger zien stappen, wat meer buiging in het achterbeen. In de draf daar zien we met name een wat hoog ritme. Blijft hij daarin nog wat op de voorhand. De merrie wordt opgenomen in het stamboek vandaag zonder premie. Rubriek 8, de 4 tot 6-jarige sterrenmerries. We beginnen met nummer 64. Paard dat goed in het rastype staat, sprekend hoofdje heeft. Ook een verticale hals goed geplaatst in de bouw. Voldoende lange lijn. Er konden verbindingen toch wel wat sterker zijn. Dan we mooier in de beleidingen. Dan ook graag wat meer lengte in het voorbeen gezien. Beenwerk is voldoende hardheid. Het paard heeft grote hoeven, ook goed rechtgesteld. De stap is voldoende takt, ook voldoende krachtig. Mocht daarbij wat meer souplesse tonen. En de draf ook voldoende krachtig, maar mist hij toch het dragend vermogen, de balans. Zien de draf vandaag geen uitnodiging voor centrale keuring. Dan nummer 69. Paard dat ook goed in het rastype staat, goed gevormde hals heeft, ook een sprekend hoofd. De blauw voldoende lang gelijnd. Hij is wat week in de middenhand. En de beenwerk heeft goede kwaliteit, ietsjes week gecoat. De stap heeft hij voldoende ruimte en takt. Hij is toch wel een hoog ritme. De draf heeft hij voldoende ruimte, maar loopt hij een beetje uit elkaar. Moet er meer op het achterbeen komen. Dus vandaag geen uitnodiging voor centrale keuring. Dan nummer 66 is een merrie met een jeugdige opdruk. Ook goed de rastype, royale voorhand, goed gevormde hals, sprekend hoofdje. In de bouw heeft hij een goede schouderpartij. We hebben toch een bemerking op het kruis qua lengte en qua ligging. Het beenwerk heeft veel hardheid, ook voldoende rechtgesteld, iets hoog in de hoeven. De stap is actief, maar dan mist hij die ruimte. In de draf heeft hij ook wel kracht, maar is hij een beetje hoog ritme. Nu moet hij ook meer balans tonen. Vandaag ook geen uitnodiging voor centrale keuring. Dan nummer 67. Die goed in het rastype staat, veel statuur toont. Ook een sprekend hoofdje heeft. In de bouw voldoende lang gelijnd. Fractie neerwaarts. Rug is voldoende sterk. Kruis heeft goede lengte, iets herhalend. Beenwerk heeft goede kwaliteit, zowel wat sabelbenig. De stap heeft hij goede ruimte, voldoende kracht en afdruk. De draf ook krachtig achterbeen, heeft hij goede balans. Deze merk krijgt vandaag het eerste premie. Dan nummer 63. Merrie die voldoende rastype toont, een sprekend hoofd. De hals is goed gevormd, dus wel wat horizontaal geplaatst. Merrie is hoogbenig met een goede rondrichting. Ook voldoende sterke bovenlijn erin. Beenwerk heeft een goede kwaliteit. Hadden we graag wat meer lengte en de koten gezien. Paard dat actief stapt met een voldoende ruimte. Ook net eraf goede ruimte maakt, goede houding. En voldoende balans. Ook deze merrie vandaag een eerste premie. Dan nummer 65, een merrie met veel statuur. Ook
sterk gebouwd, lang gelijnd, sterke bovenlijn, een vlak kruis erin met een goede lengte. Beenwerk heeft goede kwaliteit, ook royale hoeven. De stap, daar hebben we toch even naar moeten kijken. Het paard heeft veel last van de spanning, maar als hij een beetje de ontspanning vindt, de hals naar beneden brengt, krijgt hij wel voldoende tact en ruimte erin. Een draf maakt hij meer veel houding, waar hij ook mooi opwaarts sterk van achteruit, mocht de voorbeen nog iets verder wegleggen. Deze merk vandaag een eerste premie. Dan op kop geplaatst nummer 68. Die goed in trastype staat, goed gevormde hals, ook veel neklengte heeft. De bouw voldoende evenredig gebouwd is, ook goede bovenlijn erin heeft. Beenwerk heeft goede kwaliteit, kon wel iets royaal aan de hoeven zijn. Het paard dat makkelijk stapt met een goede takt, voldoende actief is. Een draf ook heel lichtvoetig is, goede balans en goed van achteruit draaft. Ook deze merk vandaag een eerste premie. Eigenaar gefeliciteerd. Dankjewel dan vooruit tegen 4 met 6 hebben we race. Op overplaats nummer 68, daar hebben we nog 65, 63, 67. Deze 4 gaan we voorzien met het kampioenschap. En natuurlijk hopelijk willen we teruggezien naar de centrale keuring. En natuurlijk nummer 66, 69 en 64 gelijk voor de deelname.
Ja, dank je Dick. Ja, inderdaad, wij gaan verder met de uitslag van rubriek 6C. Weer een groep met 3-jarige veulenboekmerries. Nummer 50 is opgenomen in het stamboek, de rest van de paarden terug voor primering. Nummer 49, het is een merrie die een jeugdige opdruk heeft, voldoende hoogbenig. Zou iets opwaarts gebouwd kunnen zijn, wel voldoende sprekend in het hoofd, ook een verticale hals. De bovenlijn is voldoende sterk. Het kruis zien we graag wat meer lengte, is ook wat hellend in het kruis, maar verder wel fijn beenwerk. Zou je bij deze paard wat meer gelijkheid in de hoeven willen zien. De stap is voldoende actief, ook wel voldoende takmatig. Maar zou meer ruimte in het voorbeen moeten maken en wat makkelijker door het lichaam stappen. In de draf daar zien we vandaag toch nog wel een hoog ritme, wat moeite om tot dragen te komen. Nemen we op in het stamboek vandaag met een 3e premie. Ja, dan nummer 47. Een merrie die voldoende hoogbenig is. Zal in zijn totaliteit iets royaler in het front mogen zijn, maar wel voldoende sprekend in het hoofd. Een iets zware hoofd-hals aanzet. Die zou iets meer nek kunnen hebben. Wel een voldoende halsrichting. Zou iets meer lengte daarin kunnen tonen. Verder een voldoende sterke bovenlijn. Het kruis heeft een goede ligging. Mag iets meer lengte hebben. Wel voldoende kwaliteit in het beenwerk, waarbij de hoeven wat royaler zouden kunnen zijn. Stap, daar blijft het toch wat kort, zodat je meer ruimte in het voorbeen kunnen maken. Ook wat meer kracht kunnen hebben in het achterbeen. De draf daarentegen wel voldoende ruim, wel voldoende buiging in het achterbeen. Vandaag wordt deze merrie opgenomen, het stamboek, met een 3e premie. Voor een hogere waardering zien we graag een verbetering in de stap. Ja, dan nummer 81. Een merrie die voldoende lang gelijnd is. Een merrie die ook een royale schouderpartij heeft. Voldoende romprichting. Ook een voldoende sprekend hoofd. Iets zwaar in de hoofd-halsaansluiting. Wel een verticale hals met een goede lengte. Verder ook sterk is in de bovenlijn. Het kruis heeft een goede ligging. Mag in verhouding iets meer lengte hebben. Het beenwerk toont voldoende kwaliteit. Het achterbeen is daarbij wel wat sabelbenig. Ook het voorbeen zou iets minder weekgekoord kunnen zijn. De stap laat een goede tact zien. Zou iets meer schoudervrijheid kunnen hebben, maar wel een voldoende krachtige stap. In de draf daar zien we een goede ruimte, voldoende krachtig. Zou daarin nog iets meer schakelend vermogen kunnen ontwikkelen, maar vandaag opgenomen in het stamboek, ster met een 2e premie. Ja, nummer 52. Dat is een grootramige merrie die evenredig gebouwd is. Voldoende sprekend in het hoofd, een lange hals die verticaal gesteld is. De rug is sterk, in de lenden is die iets gedreven. Het kruis is wat hellend, maar wel een goede lengte, voldoende lengte. Het beenwerk toont ook voldoende kwaliteit. De voorbeenstand zouden we graag iets correcter willen zien. Maar de stap die is ruim. Het achterbeen sluit daarbij heel goed aan. Voor het mooie zou ze daar nog iets krachtiger kunnen doorstappen. In de draf daar zien we een goede ruimte, maakt daarin veel houding. Toont daarin ook een voldoende souplesse vandaag. Ook goed voor ster, 2e premie vandaag. Ja, op kop in deze rubriek, nummer 48. Dat is een hele grootramige merrie die lang gelijnd is, met een veel front heeft. Ook een voldoende sprekend hoofd. De hals is verticaal, die toont ook veel lengte in de hals. Voor het mooie zou je een iets lichtere hoofd-halsverbinding kunnen hebben. Wel een sterke bovenlijn, met een sterke lendene aansluiting. Ook het kruis heeft een goede ligging, kan in verhouding misschien ook iets meer lengte hebben. Beenwerk toont een goede kwaliteit, voldoende royale hoeven. In de stap, zodra ze zich goed ontspant, dan laat ze veel ruimte zien. Dan sluit het achterbeen ook goed aan. Laat daarin dan ook een goede tact zien. In de draf, daar maakt ze veel houding, veel gedragenheid. Loopt daarin makkelijk in balans, toont veel souplesse. Deze merrie wordt vandaag ster met een 1e premie. Van harte. Nu de uitslag van
Dikke. Oké, de rubriek kroonmerries. We hebben 5 paarden terug. We zijn heel tevreden met de kwaliteit hier die we hier zien. We beginnen met nummer 70. Dat is een 12-jarige merrie. We vinden dat hij nog veel jeugduitstraling heeft. Staat ook goed in het rastype, mooie voorhand erin. Correct gebouwd, goede bovenlijn, mooi gesloten nog. Ook goed hoogbenig. Beenwerk heeft ook goede kwaliteit. Iets recht in het achterbeen. Stap met een goede activiteit, goede takt erin. En draf maakt hij een goede houding. Mocht hij nog iets sterker aantreden van achter. Iets meer balans tonen, maar is wel voldoende krachtig. Deze merk krijgt vandaag een eerste premie uitnodiging. Nou, daar is de spanning ook een beetje vanaf, denk ik, bij de anderen. We gaan verder met 73. Een merrie met heel veel rasuitstraling. Mooie vormende hals, of een sprekend hoofd. Evenredig gebouwd. Vloeiende bovenlijn erin. Kon iets meer lengte in het voorbeen hebben voor het mooie. Beenwerk met een goede kwaliteit, ook correct gesteld. Paard dat voldoende vlot stapt, heeft ook goede IBOP-uitslagen, ook in de draf, krachtig achterbeen, veel balans toont. Op deze merrie een eerste premie. Dan nummer 74, ook een merrie met een jeugdige opdruk, een luxe uitstraling, goede rastype, lange hals, ook een sprekend hoofd, goede bovenlijn erin, sterk in de lendenpartij, goede beenwerk, fractie sabelbenig, voldoende krek in de voorbenen. In de stap, als hij zich ontspant, krijgt hij een goede ruimte en takt erin, en eraf met een goed achterbeen, lichtvoetig, veel balans, eerste premie. Nummer 71. Dat is een grootramige, langlijnde merrie. Sterk gebouwd, goed rastype, veel front. Het hoofd iets luxe opdruk hebben. Beenwerk heeft goede kwaliteit, ook rechtgesteld. Stap is, als hij zich ontspant, goede takt erin, voldoende ruim. En draf, ja, toont deze merrie heel veel balans, loopt heel makkelijk door de baan. Goed op het achterbeen. Goed aantreden, ook deze merrie een eerste premie. En dan nummer 72. Een merrie met heel veel statuur, royale rijke voorhand, veel behang erop. Ook in de bouw hoogbenig, goede romprichting, goede bovenlijn. Kleine bemerking op de ligging van het kruis. Beenwerk heeft goede kwaliteit, is ook rechtgesteld. Een goede stap erin, voldoende ruim. En ook in de draf glijdt uit het boekje mooi opwaarts. Veel voorbeen erin, sterk achterbeen, mooie balans. Ook een eerste premie. Eigenaar gefeliciteerd. Dankjewel Jan voor de rest van deze prachtige kroonmerries. De volgende nummer 72, daarachter nummer 71, 74, 73 en 70. Mooi dat deze heel goed is. Dat is allemaal uitgelopen voor voorzitter aan de keuring. En wensen jullie natuurlijk heel veel succes daar. Straks en aardig en alvast gefeliciteerd met dit haalde succes volgens de eigenaren.
woord zijn. Hey, prachtige Renévulers. Morgen gewoon in de eerste training. Maar we hebben maar één prijs en dat is de kampioen. Wie van de eerste training. Nummer 3 mag
Ja, dankjewel Dick. We gaan inderdaad verder met de uitslag van de laatste rubriek driejarige merries vandaag. Rubriek 6D. Te beginnen met nummer 53. Dat is een merrie die langgelijnd is, voldoende hoogbenig is. Ook een voldoende edelhoofd heeft, wel wat zwaar in de hoofd-halsaanzet is. De merrie heeft ook iets in onderhals en wel veel lengte in de hals. Verder een correcte bovenlijn. Het kruis zouden we graag wat minder hellend zien. Dus ook wat meer lengte zou niet meer staan. Beenwerk heeft wel een goede kwaliteit, heeft ook fijn beenwerk. De draf is ruim, laat ook een goede buiging zien in het achterbeen. Zou daar nog iets meer souplesse kunnen laten zien. In stap daar zien we wel een goede ruimte, maar de stap is toch wel wat kwetsbaar. Zou daarin wat taktvaster moeten zijn. Maar gezien de goede exterieur en een voldoende beweging in draf wordt deze merrie vandaag stamboek met een derde premie. Dan nummer 54, een merrie die wel voldoende in verhouding staat, maar in zijn totaliteit wat rijker in zijn rasuitstraling zou kunnen zijn. Wel verder een royale schouderpartij heeft. Ja, het hoofd zou wat eerder kunnen zijn, ook iets meer halslengte zouden we graag willen zien. Verder wel een voldoende sterke bovenlijn. Het kruis is wat hellend, het zou ook iets wat meer lengte kunnen hebben. En merrie heeft wel hard en droog beenwerk, dat is ook verder correct gesteld met voldoende royale hoeven. In de stap daar zien we een goede ruimte, een goede takt. Maar het zou daar nog wel wat krachtiger kunnen stappen. In de draf daar zien we nog wel voldoende lichtvoetigheid. Voldoende buiging in het achterbeen. We zouden daarin wat meer in balans moeten draven. In zijn totaliteit vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Nummer 55, een merrie die evenredig gebouwd is, een merrie die wel een goed front heeft. Zou voor het mooi een iets langer voorbeen kunnen hebben. Wel voldoende sprekend is in het hoofd. De hals is verticaal, ook een goede lengte. Verder een voldoende bovenlijn. Het kruis is erg hellend. Het zou ook meer lengte moeten hebben. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Hoeven zouden iets royaler kunnen zijn. In de stap daar zien we voldoende ruimte, voldoende tak. Het blijft daarin wel wat kwetsbaar. We moeten echt in ontspanning komen om een goede tak te laten zien. In de draf daar, mag ze wat meer tot dragen komen. Iets meer ruimte in het voorbeen maken. Voldoende buiging in het achterbeen. Iets meer souplesse kunnen tonen. Maar ook gezien het goede rastype en bouw vandaag stamboek met een derde premie. Nummer 57, een merrie die veel jeugd uitstraalt. Een langgelijnde merrie met een voldoende romprichting. Ook wel een edel hoofd met een goede halsvorm, veel lengte in de hals ook. Verder wel een sterke rug. De lendenpartij zou iets sterker aan kunnen sluiten. Ja, iets meer lengte in het kruis ook niet meer staan. Wel hard en droog beenwerk, ook fijn beenwerk. De stap, daar mag ze misschien nog iets meer kracht winnen, maar maakt daarin wel voldoende ruimte. Ook een goede takt in de stap. In de draf, ook daar zien we, daar mag ze nog iets meer in kracht winnen. Maar heeft een goede houding, goed sfeermoment. Ook wel een goede buiging in het achterbeen. Verder wel een complete merrie. Goed voor ster, tweede premie vandaag. Ja, dan nummer 58. Een merrie die grootramig is. Wel lang gelijnd. Een merrie zou voor het mooi iets opwaarts gebouwd kunnen zijn. Wel een merrie die verder ook veel front heeft. Voldoende sprekend is in het hoofd. Maar ook wel wat goede halslengte heeft. Bovenlijn is voldoende sterk. Het kruis heeft een goede ligging met een voldoende lengte. Ook het beenwerk toont voldoende kwaliteit. Het achterbeen is wel wat sabelbenig gesteld. Verder wel passende hoeven. In de stap zien we voldoende ruimte. Ook voldoende takt in de stap. We zouden daarin nog iets meer kracht kunnen ontwikkelen. Ook in de draf zien we voldoende lichtvoetigheid, voldoende gedragenheid. Kan voor het mooie daarin nog iets meer in balans komen. Maar vandaag ook opgenomen in het stamboek een ster met een tweede premie. Eigenaren van harte gefeliciteerd.
Epke, gefokt door Terfraai Marsen en Nijmegen van Jaarmeijer uit Marienheem. En dan hebben we nummer 30, TCC van de Weidhormer Boet. Een sterk dubbel aanmerking van Alwin, gefokt in Nijmegen en toestand uit Klaarijk. 3 prachtige jeugdige meisjes. Dan mogen jullie zo in stap de baan verlaten en dan mogen jullie één voor één even richting de jury stappen. Zodat de jury jullie nog even kan bekijken. Even stilstaan met de jury en daarna gaan we over in draf. Jullie mogen in stap nu de baan verlaten. En de eerste mag zo in stap richting de jury komen, even opstellen. En daarna overgaan in draf. En die van Elsenhof voor 5 mei 2025. De Jeppe. De Vernie van Elsenhof, de Vernie van Gerben. Fokker eigenaar is Ben Nijhoff uit Marco. Morgen begonnen is de training. We gaan genieten van dit prachtige enter. Dank u wel voor deze mooie presentatie. En krijgen we nummer 28 mag het in de jury worden. Nummer 28. Adries van de Herenberg. Dochter van Vieren. Julia van Nijkade. Zijn wij die van Epke Hinder. Voor de sterker uit Marsen. De eigenaar is J.A. Meijer uit Marienheem. Nummer 28 staat gesteld voor de jury. Geboren op 15 april 2024. 2 jaar oud. Gaat hier een gooi proberen te doen naar het kampioenschap jeugd hier in Haagdrecht. De boktraining in Oost-Nederland. Niet te kort erop, joh. Dat was de presentatie nummer 28. Mag nummer 30 binnenkomen. TCC van Weidhormer. Geboren op 5 mei 2024. Vader Bloed. En de systemen die dubbel A van Alwin. Ook eigenaar is. Opgesteld. Klaarijk. Nummer 30 staat opgesteld. 3 banen in deze groep. Er zijn nog 2 prijzen. Kampioenschap en reservekampioenschap. Dus helaas zal er 1 moeten afvallen.
3 paarden terug. En dan geef ik het woord zo aan de heer Jan Hellings. Ja, dankjewel Dick. Oké, de jeugdkampioenschap. We hebben hier 3 paarden terug. Eén entertje, de nummer 27. Dat is een heel modern entertje. Goed gebouwd, ook goed in de beweging, vlot stappend, heel makkelijk dravend. Dan de Twenters, 2 stuks, de nummer 28. Heel modern typeje, luxe opdruk, correct gebouwd. Ook heel goed bewegend, zowel stap en draf. Dan de nummer 30. Ook een goed ontwikkeld Twenter, correct gebouwd, veel souplesse in de stap, ook ruime draf. En dan moeten we keuze maken, de kleine details gaan er meespreken. Het rastype, de correcte bouw, beenwerk ook, tellen we natuurlijk ook mee, nemen we mee. En dan stap draf, het meest complete vandaag voor ons. Die heel goed stapt, veel tact toont, ook in een draf, veel balans toont nu al op deze jonge leeftijd. De kampioen is nummer 28, gefeliciteerd. En de reserve de nummer 27, gefeliciteerd. Dankjewel Henk. Jan voor de mooie uitleg van deze prachtige venters. En van de 28 in de baan blijft en kampioen wordt Annelies Regenkerk. Leontia, Sterren Epke, Volker Zuidassen en eigenlijk van Meijer Marine. Reservekampioen. De mooie ender Ernie van de Elzenhof. Jeppe Heer Gerben. En God en Eindel van Bent Nijhoff. En de 28 en de 27 zie ik u straks terug voor het algeheel dagkampioenschap. Deze 2 medici zien we nog terug voor het algeheel dagkampioenschap hier in Aken. Deze 2 prachtige kampioenen. 2 medici die we straks terugzien voor het algeheel dagkampioenschap. Deze prijzen zijn gesponsord door Paard- en Mestonderzoek. Gescheft voor een jaar lang mestonderzoek en een jaar lang begeleiding voor de kampioen. En dat wordt gesponsord door Labor en door de Toecheck. De kampioen en de reservekampioen ontvang de emmer gevuld met het voer van Florian Borstvoer. We gaan de kampioen een applaus geven. Voor de 28, Annelies van Regenkerk. En die van Elzenhof, reservekampioen. Van harte gefeliciteerd. Dan gaan we naar het kampioenschap 4-jarige medisch.
34, 41, 48 en een row 59. 34, 41, 48 en 59. Even wisselen van de baan in de jeugd. Moet even misschien 2 even hard laten. Even snel gewisseld worden. Ja, 3 jaar kampioenschap. 34, 41, 48 en 59. Bij de oudere editie zien we terug 5, 63, 65, 67 en 68. 70, 71, 72, 73, 74, 76, 77 en 78. Een hele grote groep die er nu om u meedoet aan dit kampioenschap. Bij de 3-jarige is natuurlijk weer de prachtige bokaal, de ondernoten met de moorden. Bokaal te winnen. De bekende stalnaam natuurlijk van Anton Schut. Dat zou natuurlijk ook geweldig zijn vinden. Dat Anton deze prijzen uit kon rijden. Maar wie van deze 4 merries gaat met deze bokaal in huis? Dat blijft nog even de vraag. Nummer 34, Ilke Nederlands. Voeken in Alwin. Vervangt in een eigendom van RGA Partijen uit Haaksbergen. We hebben 41, Lieke van de Noorderman. Jouwe Kerk. Van de Volkersmaar in Moorweren. En in eigendom van PNM Kamp uit Gramelen. Liefste van de rijlijn nummer 48 is de jonge Tiede, de Omer, Foppe Torli en een eigendom van JJA Rood uit Ommeren. En nummer 59 de Zorghaven, de Lekbuurt Stevens. Hier is Sippe, eigendom en Fort uit EJA. Ik heb opstellen, Arie. Dat zijn de 4 kandidaten.
Jouwer Kerk. En dan nog 41 aan de brand beginnen. Wie kunnen we nog maken? Jouwer Kerk. Dan mag nummer 48 binnenkomen. De jongen 2000 voor op 1 mei 2023 iets van de welke. Nummer 4. Komt met de kroon dubbel aan bij die voor. Verleggen we die dan over. Meneer Van Olmer. Gefokt door CJ en NJ Groningen. Dus in eigendom van JJA Vrolijk en Ommeren. Nummer 48 zal ik het terugduwen. Dat was de resultaten nummer 48 en dan krijgen we nummer 59 in de baan. De laatste 3-jarige 4 paarden voorgekomen met een geweldig mooie eerste training. Die paarden die zeker op terug gaan zien. Over een maand in Haarlem op de centrale keuring. Nummer 59 stelt zich nu op in de zorgkamer van Black Beauty Stables. Geboren op 21 juli 2023. Vader is Tiede. Moeder is Lisa Sterf en dochter van Sipke. De fokker-eigenaar is EPH Ronselen uit Amstel. Nummer 59 staat opgesteld. Vier 3-jarigen met een eerste premie. Welke 2 gaan naar huis met het kampioenschap en de reserve.
uitgereikt voor Aldershut. Al vele jaren betrokken bij het Friese paard. Succesvol fokrouter geweest. Altijd altijd enthousiast over het Friese paard. Dan geniet er nog steeds van het Friese paard. De linkshaanslijn maakt Kurt continu mee, kan ik u vertellen. Kijk nog één keer en dan geven we het woord zo aan de heer Hellings. En dan verlossen wordt wie wordt kampioen en wie wordt de reservekampioen. Oké, kampioenschap 3-jarige merries. Ja, dat is altijd toch een stuk de koninginnenrubriek van de Fokdag. Dus we hebben hier 4 paarden terug. Allereerste premie, dus dan kwaliteitsvolle rubriek van de morgen. Dus dan moeten we toch een keuze maken. De verschillen zijn niet groot. Hier en daar de ene draaft wat beter, de ander stapt wat beter, de ander is wat correcter in de benen. Ook het rastype, dat is toch heel belangrijk voor onze jeugdige opdruk heeft. Goede bovenlijn, goede romprichting erin. Dat zijn dingen die we hebben meegenomen. Ik zal even de reservekampioen bekendmaken. Dat is een paard die jeugdige opdruk heeft, ook goed in het rastype staat, hoogbenig is, goede romprichting heeft. Stapt met heel veel tact, ook in de draf. Veel balans stond, makkelijk kan schakelen. Dat is nummer 48. Gefeliciteerd. We hebben nog 3 paarden over. Moeten we eentje uitzoeken voor de kampioen. Paard dat heel compleet is. Heel veel ras heeft, heel veel jeugd heeft. Correct gebouwd. Goede bovenlijn erin. Ook sterk in de lendenpartij, makkelijk stappend. En een draf zich heel mooi groot maakt. Heel veel balans stond, makkelijk kan schakelen. Altijd presenteert. En dus nummer vandaag voor ons de nummer 59. Gefeliciteerd. Dankjewel. Kampioen nummer 59. Reservekampioen nummer 48. Twee prachtige merries. Reservekampioen nummer 48. Kampioen nummer 59. Nummer 59 krijgt ook handen van Aldershut, de prachtige vocaal, de ornamenten, Maarten, vocaal. En het leven beroepen natuurlijk het fokkerij van Aldershut. Bekend is al jarenlang Friese paarden van Volknaald en zeer betrokken bij het Friese paard. Natuurlijk verhalen met deze prijs weer uiteraard. Deze 2 paarden zien we ook terug straks voor het algeheel dagkampioenschap. Dus 48 en 59 zien we terug voor het algeheel kampioenschap plus op dit moment 27 en 28. 4 paarden in dus. En daar hebben we nog 2 bij. De
Dankjewel Anton Schultz voor het uitreiken van deze prachtige prijs. Dan heeft hij een mooie foto gezet door Ingrid Zuiders. Dan gaan we even genieten van een geweldige Nederland en natuurlijk mag u deze twee paren een prachtig en geweldig applaus geven. En dan gaan we over naar het kampioenschap ouderenmerries. Junior en ouderen, een hele grote collectie. Jullie zal even goed moeten kijken welke paarden of alle paarden aandragen voor het kampioenschap. Omdat er misschien al een aantal afvallen in de stad. Maar dan gaan we zo kijken, we krijgen een grote groep paarden. Als ze allemaal in de baan zouden komen, hebben we 12 paarden. Vier tot en met de 6-jarige sterrenbeest hadden we voor nummer 63, 65, 67, 68. Dus 63, 65, 67, 68. Dan komen de kroonwees bij nummer 70, 71, 72, 73, 74, 76, 77 en 78. Allemaal paarden die aangewezen zijn om straks half september en dat zijn namelijk in Haag.
zoals u ziet, die jury bereikt even snap. Zoals dat wordt weer aangenomen. En we zien nog een denk ik met serieuze paren. Er zal waarschijnlijk wel een kleine 16 gemaakt worden. Welke aan de diversie voor de dag. En natuurlijk is onze brand groot. Dat is het beste deze hier prachtig goed gevangen. Heel mooie kunstpannen.
Nummer 65, Rio SA Telfort. Dan zijn we de volgende in deze groep. Nummer 67. Tritske van Eekmoos. Deel A. Cherry van Voeken. Elke van Elmoos. Ster. Dubbelster. Nederland. Dubbel A. Cherry van Alwin. En de volgende eigenaar is REA Tintijen uit Aartsen. Nummer 67 staat op de tel voor de jury. Geboren op 17 maart 2022. Prestatie nummer 67. Nummer 68 gedaan weer over. Zelta IQ van Vollenstein. Voor 13 juli 2022. De vader is Albert. De moeder is Sanne TT, de model sportbelever uit Alwin. De Vocht bij J.J. van Meulen uit Haskoorne. En Eigendom van de Rosaar en Paramount uit Oude-Drenthe. Nummer 68 staat op steun voor de jury. Albert in Alwin.
Wessel tegen Michael. Nummer 72 binnenstappen. Esther van Warne. Grondsport Triple A. Voor op 4 mei 2017. Vader Johannes. Broeders Iris van Warne en grote aanleiding van Noorders. Vader B van Voer uit Wolfsart. Eigenaar is J. Hendricks van Tunen uit Raalte. Nummer 72. Esther van Warne. Johannes in Noorders. Nummer 72, Esther van Warne. Dan krijgen we nummer 76, de laatste van deze mooie collectiepaarden. Lokke van de Wiel. Kroon Triple A. Alwin. Geboren op 28 april 2019. Komt uit de sportbedrijf uit Leiding van Roosje. Verzocht bij HJ en Ovendaal en Veendaal. En hij is ook al de Iederveen.
jullie, of zullen we bijna uit zijn? Oh, wij zijn er bijna uit. En een goed geluid van Jan Hendricks, dus deze geven we het woord. Wie wordt kampioen 4 jaar en oude dames hier in Haaksbergen? Oké, kampioenschap 4 jaar en ouderen. Dus we hadden een hele groep paarden, een grote groep paarden. Dus dat betekent ook dat er de kwaliteit heel goed aanwezig is bij de oudere paarden. Er zijn ook mensen die toch weer de moeite nemen voor een paard voor te stellen bij keuring. Dat zien we ook altijd graag. Hè. Ook we willen kwaliteitsvolle paarden op centrale keuring hebben. We hebben dan toch een selectie moeten maken. Deze paarden zijn overgebleven aan de eerste selectieronde. Ja, dan gaan alle details meespelen. We zoeken naar de meest complete paard. En eigenlijk na het hand dat ze binnenkwamen, ja, dan zagen we ook altijd een stijgende lijn. Dus dan wil een beetje zeggen dat we uit de achterste groep een beetje de kampioen en de reservekampioen gaat komen. Ik ga eerst de reservekampioen. Is een paard dat Lunder en Trastype staat, sterk gebouwd, dus lange lijn, dus heel degelijk, goed stappend. En vooral in het draf heel veel balans toont, mooi op de achterbeen komt. Reservekampioen voor ons is vandaag nummer 71. Gefeliciteerd. En dan de kampioen is een paard dat goed in Trastype staat, heel correct gebouwd is, goede bovenlijn in heeft. Ook zowel in stap en draf heel veel souplesse toont, mooi vanuit het achterbeen beweegt. En dat is voor ons nummer 76. Gefeliciteerd. Van deze mooie collectie paarden. De anderen natuurlijk ontzettend bedankt voor de deelname. Een prachtige presentatie. Maar er moeten er maar 2 overblijven. Er is een kampioen en een reservekampioen. De kampioen is geworden nummer 76. Wopke van de Wil. Alwin Geluiden. Bol van de dansing, kroon voor de Vlaai. Hessel in Michael. Gefokt bij Loman in Zeehoven. En Eindhoven en Peesma en Arsen. Twee meisjes die we zo terug. Voor het algeheel. De 6 paarden die we zo in de baan weer. Nummer 28, nummer 27, 28, 48, 59, 71 en 66. Dat zijn de 6 paarden die gaan strijden voor dat kampioenschap. Hier in Alkmaar.
Pieten soms ingewikkeld. Geweldig. Dank u wel, Ingrid. En als u zo ziet, ook natuurlijk met net zoveel passie volgens mij. Dus het gaat wel zeker goed komen. Zes paarden weer in de voorstelling. Nummer 27, 28, 48, 59, 71 en 76. En waarom we direct volgen jullie richting de baan komen. Het laatste onderdeel voor vandaag. Kampioenschap, reservekampioenschap, Fokdagkampioen, die wordt Fokdagkampioen hier in Antwerpen. Fokvereniging Oost-Nederland. En volgens de winst staan de jeugd voorop. Altijd een mooi beeld. De enter voorop. Dan zie je eigenlijk een lijn aan center. En ouder. Een prachtig beeld voor een vriespaard gaan uitvoeren. Er staat er één baan rond. Dan mogen jullie in stap de baan verlaten, allemaal even, en dan mogen jullie draf binnenkomen in de ronde. Je hoeft niet meer op te stellen voor de jury. Dus je hoeft niet in stap met de jury. We komen de baan uit, met z'n allen, en dan gaan we zo één voor één, dravend de baan binnen. Eén ronde in de dag, en dan de volgende weer. Als eerste rond Henry van Elsenhof. Een mooie enter van Jeppe. Eigenlijk de sterrenmerrie van Gerben. En Fokken en eigenlijk nog net mee op de baan. Nummer 37. 1 jaar oud. Geef haar een applaus. Nummer 28, Annelies van Heerterp. Achter de nummer van Pieter. En Anke. Fokker Terpra. En Rijnlo van Meijer. En deze muziek ben ik helemaal in de sportgevoel.
in het 4 jaar en ouder. En wie neemt het kampioenschap mee en wie neemt het reservekampioenschap? De jury bekijkt nog één keer. En volgens mij ligt het dicht bij elkaar en geef ik het woord aan de heer Jan Herries. Dankjewel, Dick. Oké, we zijn aan het einde gekomen van deze keuringsdag. Even een compliment maken aan de organisatie. Alles liep heel goed. We zijn ook even een uurtje vroeger begonnen voor het weer een beetje voor te zijn. Maar ja, als ik zo zie, dan zijn we uiteindelijk toch weer lang bezig geweest. Maar dat is ook mee te maken dat er een groot aantal paarden hier zijn. Ook de kwaliteit goed is. Dus dan heb je grote kampioenschappen, grote groepen en de kampioenschappen. Daar worden denk ik iedereen blij van. Dus een compliment aan dit fokgebied, dat ze daar kwalitatief goede paarden hebben. Oké, we hebben hier 2 jonge paarden, Enter Twenter, 2 3-jarigen en dan al 2 wat bewezen paarden. Ja, moeten we daar toch een keuze uit maken. Het zijn dan de kleine details, want deze paarden zijn al uitvoerig bekeken en besproken en gezien. En ja, het wordt elke keer toch weer opnieuw presteren. Dus ik ga het even kort houden. De reservekampioen is een paard dat goed in trastype staat, ook goed gebouwd is, moderne lijnen heeft, makkelijk stapt en ook heel ruim en goed kan draven. Reservekampioen is nummer 59. Gefeliciteerd. En dan de kampioen. We zeggen altijd dat we het meest complete paard zoeken. En ik denk de kampioen vandaag is een paard dat eigenlijk op alle fronten heel goed scoort. Hij is heel goed rastype, heel sterk gebouwd. Goed beenwerk eronder, makkelijk stappend en dan ook heel fenomeneel dravend. Dus heel veel souplesse toont, mooi opwaarts. Goed op de achterbeen. De kampioen vandaag is nummer 76. Gefeliciteerd. Dankjewel, Jan, voor de uitleg van dit prachtige kampioenschap. 2 paarden die overgebleven zijn. Vandaag van de kampioen natuurlijk het prachtige bord in ontvangst gaat nemen van het stamboek, aangeboden door het stamboek. Het felbegeerde Fokdag kampioensbord. Nummer 76 mag deze in ontvangst nemen. En de reservekampioen is geworden nummer 59. Lopke met oude Lincolnsen. Lopke van de Nijl en Binnenbaan en is vandaag kampioen hier in Aangeren. Nummer 59. Zorg van de Black Beauty Tables.